Hoe is het met de kater? Ik heb netjes Spa Blauw gedronken en een Cola Zero gisteren, dus die valt reuze mee. Nee, ik moet eerlijk zeggen, ik ben de dag na de nederlaag van Kiek ben ik trots op het gravelseizoen wat ze gedraaid heeft. En ja, natuurlijk vind ik het waanzinnig jammer dat ze er niet meer in zit. Alleen bij mij overheerst de trots al zwaar, bij Kiek nog wat minder. Op zaterdag wint ze een toernooi, op woensdag is het paniek. Hoe moet ik dat zien? Ik denk dat je gisteren kan vergelijken met een nachtmerrie waarin er iemand achter je aan zit en jij kan niet weglopen. Je staat helemaal vast. Je kan geen kant op. Je wil schreeuwen, maar je kan niet. Je wil lopen, maar je kan niet. Is misschien erg overdreven, maar dat is wel wat er gebeurt. Er staat een doodongelukkig iemand op de baan. En dat is eigenlijk nog het ergst van gisteren. Dat je een wedstrijd verliest in de tweede ronde van een Grand Slam als je goed kan spelen op gravel. Ja, dat is erg jammer. Balen. Misschien is het ook wel kut. Maar het feit dat je je zo slecht voelt op de baan, zeker gezien het feit dat je een goede periode gehad hebt, ja, dat is pijnlijk. Dat is pijnlijk om te zien. Voor mij vervelend, maar dat is het meest vervelende voor Kiek. En dat moeten we met z'n allen anders willen. Want anders is alles op de baan een hel. Schreeuwt ze om hulp? In die zin wel, maar niet echt gericht naar een mentale trainer. Omdat er ook angst voor is. En dat snap ik als geen ander. Ik ben zelf een aantal jaar depressief geweest. En het werkt in mijn ogen niet dat iemand je bij je nekvel pakt en daar neerzet. Je moet echt zelf hebben van, goh, ik wil dit probleem aanpakken of ik wil me nooit meer zo voelen. Het gaat niet om dat ik dat wil of dat iemand anders dat wil. Kiek moet dat echt zelf willen. Alleen daarvoor ga je natuurlijk, nou, dan moet je gaan graven in je persoonlijkheid, in je ziel. En ja, daar zullen ongetwijfeld dingen zitten die zij liever niet meer wil openen. Dus ik snap de weerstand er heel erg tegen. Alleen ze is voor de rest happy met haar leven. Ze doet het goed in tennis. Ze heeft dus een geweldige baan. Ze heeft een geweldige vriend. Ze heeft lieve familie. Ja, weet je wel. Dan is dit het niet waard om je zo slecht te voelen. En ik hoop dat ze daarmee aan de slag wil. Ik hoop het ook. Succes samen. Dankjewel.